Strenge controle op nieuwe coronaregels. Het is woensdag 14 oktober. Dit is Zeeland Nu. Bittere pil voor horeca en sportclubs. Criminaliteit in havens bijna niet aan te pakken. En wat betekent het als een school voor speciaal onderwijs sluit? Dag dames en heren. We beginnen met de coronacijfers. In de laatst gemeten 24 uur zijn er 83 nieuwe besmettingen bijgekomen in Zeeland. Het cijfer fluctueert enorm per dag. Gisteren waren het er 21, eergisteren 50. En dan de strengere maatregelen om corona tegen te gaan. Er gaat in Zeeland goed gecontroleerd worden of die worden nageleefd. Dat is het streven van de Zeeuwse burgemeesters, verenigd in de veiligheidsregio. Al gaat dat misschien ten koste van andere werkzaamheden van de politie. Onze provincie moet gewoon mee in het stevige pakket maatregelen. Ook al is het aantal besmettingen met het coronavirus hier relatief lager dan in onze omliggende regio's. We worden omgeven door regio's als Rotterdam, Brabant en België, waar het heel zwaar is. Wij zijn een uitzondering, maar we gaan er nu 4 weken tegenaan om het virus terug te dringen. En dan kunnen we naar een andere situatie gaan. En er gaat ook stevig gehandhaafd worden. Maar dat kost wel extra mankracht. Om te kunnen handhaven heb je BOA's en politie nodig. En daarvan hebben we er te weinig. Maar we gaan wel stevig handhaven. Dat hebben we gezegd met de mensen die er zijn. De dingen die niet mogen, dat willen we ook aanpakken. Want de goede willen ook zien dat de slechte worden aangepakt. U doet op de kerk in Zeeland een moreel appel. Waarom is dat? Omdat eigenlijk iedereen naar elkaar kijkt. Hoe rechtvaardig is het? Waarom mag ik niet meer met groepen ergens komen en mag ik wel met een groep in een kerk komen? En ik vraag ook echt aan kerkgangers, ik snap dat u dat wil, maar het kan ook via digitale middelen. Hou ook rekening met de ander. Ja, een bittere pil ook voor de horeca, opnieuw dicht. In Café Van Nuys in Vlissingen was het gisteravond klaverjasavond. Maar daarvoor werd er gekeken naar de persconferentie waarin de verscherpte maatregelen werden aangekondigd. De cafés en restaurants gaan weer dicht. Dus ook de terrassen. En dat geldt ook voor de coffeeshops. Dat is een keiharde dopper. Maar we kunnen er niet omheen. Hoe hard de horeca ook werkt om aan alle eisen te voldoen. Als je nou zegt, joh, 2 weken en klaar, je mag open, dan kan het nog. Maar ze zeggen nu al minstens 4 weken. Minstens. U bent bang dat het langer gaat duren? Ja, zeker weten. Ja, gaat langer duren. Misschien wel de rest van 2020. En dan zijn met mij heel veel collega's die gaan dat niet overleven. Ik heb er slapeloze nachten van, mag ik best weten. Ja. We zullen moeten. Maar ja, dan denk ik dat we ook eens verder door moeten denken. En dat we Nederland ook maar eens op slot moeten gooien. Als je nu naar Middelburg gaat of je loopt door Vlissingen, dan lopen alleen maar Duitsers. Ja, vreselijk. Ja. Alles gaat kapot op deze manier, hè? En ook bij sportverenigingen wordt stevig gebaald, want ook daar forse beperkingen. Alle competities zijn stilgelegd van sporten waar geen 1,5 meter afstand gehouden kan worden. En ik praat daarover verder met Patrick Vader van de Zeeuwse Sportbond Sport Zeeland. Ja, meneer Vader, wat vindt u van de nieuwe maatregelen? Ja, laat ik vooropstellen dat ik het zeer vervelend vind voor de sport. Er zijn natuurlijk heel veel mensen in deze provincie aan het bewegen. Heel veel verenigingen, vrijwilligers die daar actief in zijn. En dit is echt weer een domper, maar kennelijk noodzakelijk. Ja, maar er kan nog wel een klein beetje gesport worden, meer dan bij de eerste lockdown. Ja, gelukkig wel. Ik denk dat het ook de verdienste van de sport is geweest dat ze nu weer wat vrijer mogen bewegen. Kinderen tot 12 jaar die mogen sowieso blijven bewegen op de sportvereniging. En met de uitzondering van wedstrijden wat voor alle categorieën telt. En boven de 17 jaar is het gewoon maximaal groepen van 4. Maar nog wel de mogelijkheid om te blijven bewegen, zowel binnen als buiten. Dus dat is echt nog wel een winst voor de sport. Ja, dus de pijn is daardoor iets minder. Want wat betekent het als alles helemaal stil ligt? Nou, als alles helemaal stil zegt, ik bedoel, we kunnen nog geen cijfers doorrekenen over wat het economisch zou betekenen. Dat is nu nog te lastig. Maar het is natuurlijk heel vervelend voor mensen die gewoon beweging nodig hebben. Dat hebben jonge mensen, dat hebben volwassenen, dat hebben oudere mensen. Ja, en een hele structuur van de sport die komt dan plat te liggen. En dat is eigenlijk wat we niet wensen. Nou, we gaan afwachten hoe het loopt, meneer Vader. Dank u wel. De havens van Vlissingen en Terneuzen worden volop gebruikt voor drugssmokkel en andere criminele activiteiten. En er is te weinig kennis en toezicht om dat aan te pakken, dus het wordt erger en erger. Dat staat in een vandaag verschenen rapport van onderzoeksinstituut TNO.
Ook de Zeeuwse havens zijn doorvoerhavens voor de cocaïnesmokkel vanuit Zuid-Amerika naar de rest van Europa. En die handel neemt elk jaar toe, ook in de Zeeuwse havens. Dit jaar alleen al is er in Vlissingen 6000 kilo cocaïne onderschept. Reden om de criminaliteitsbestrijding in de havens eens te onderzoeken. Dit TNO-rapport, wat vandaag is verschenen, trekt pittige conclusies. Goed dat dit nu er ligt. Het helpt ons ook om gerichter aan de slag te gaan. En dat is voornamelijk wat ik als voordeel van dit rapport zie. Het rapport van onderzoeksinstituut TNO constateert een aantal blinde vlekken. Er is te weinig kennis van de manier van handelen van criminelen. En de kennis die er is, wordt te weinig met elkaar gedeeld. Ook is er sprake van een blinde vlek als het gaat om de vestiging van nieuwe bedrijven. Van de meer dan 1000 bedrijven in de havens is een deel niet bekend, omdat die via onderhuur een tijdelijke bedrijfsruimte huren. Nieuwkomers zijn te vaak niet bekend. Zo kon het gebeuren dat een drugslijn zich zonder moeite kon verplaatsen naar Vlissingen. Wij gaan zorgen dat we beter samen werken met bedrijven en ook personeel trainen. En bedrijven kunnen bijvoorbeeld meer fysieke barrières opwerpen. Dan denk ik aan hekwerk, toegangscontrole, dat soort zaken. Anderzijds gaan wij zorgen dat we als overheidspartijen ook beter samenwerken, meer informatie delen. En daarnaast ook goed reageren op die meldingen. Vandaag werd bekend dat er nog 3 verdachten zijn aangehouden in de zaak Portunus. Dat draait om de import van cocaïne via de haven van Vlissingen. Deze zomer was er een grote politieactie met tientallen invallen. En nu zijn ook nog 2 mannen uit Vlissingen en 1 uit Kruiningen opgepakt. Allemaal van in de 20. Morgen is de eerste proforma-zitting in deze zaak. Kosten nog moeite werden gespaard voor een bijzondere editie van de Zeeuwse Onderwijsdag. Uitgezonden vanuit een studio in Middelburg. Vanwege coronamaatregelen werd de bijeenkomst dit jaar voor het eerst helemaal live gestreamd. Ruim 200 docenten, directeuren en bestuursleden deden op afstand mee. Goedemiddag collega's, hartstikke fijn dat jullie hier zijn tijdens de Zeeuwse Onderwijsdag. Er waren workshops en er werden ervaringen uitgewisseld over digitaal lesgeven. Fysiek onderwijs kunnen we allemaal. Online onderwijs zijn we nu een maandje of 6 mee bezig. En de truc is om de goede dingen uit het online onderwijs te combineren met de goede dingen uit het fysieke onderwijs. Het moet smakelijke televisie zijn om naar te kijken. De nieuwe kookshow Zalig Zeeuws. Nu is het nog een culinair kanaal op YouTube en Facebook. Maar de makers streven naar zoveel mogelijk kijkers voor hun belevenissen in de keuken. Ik ben Pim. Ik ben Thijs. Thijs, aangenaam. Waarom een kookshow? We moeten een manier bedenken om de horeca een beetje te steunen. Dus we dachten, we gaan nu mensen uitnodigen, chefs uitnodigen. Ik ben zelf kok van beroep, dus ja, dan hebben we al 1 en 1 is 2 eigenlijk. Dus we hadden eigenlijk al meteen een kookshow. Ik heb een aantal afleveringen gezien met Zeeuwse chefs inderdaad. Zijn die enthousiast over het geheel? Nou, ons grote voordeel is eigenlijk dat wij vragen niks van hun. Ze hoeven niks te betalen om kwalitatief heel goed beeldmateriaal te krijgen over hun bedrijf. En eigenlijk gewoon een half uur praten over hun bedrijf. Mensen lekker maken eigenlijk door ze gewoon in beeld te brengen. Op YouTube en Facebook zijn jullie allemaal aanwezig. Wat willen jullie daarmee? Het belangrijkste van YouTube is dat het heel veel volgers krijgt. Dus de abonnees zijn eigenlijk het belangrijkste. En ja, nu zijn we verschillende manieren aan het bedenken hoe we dat kunnen laten groeien. Is het ook de bedoeling dat jullie straks hier je vak van kunnen gaan maken? Nou ja, ik zelf ben kok van beroep, zoals ik al zei. Zij hebben een productiemaatschappij, dus videoproductie. Dus het is eigenlijk al hun beroep. Alleen het is nou even een onbetaalde hobby eigenlijk. Een soort investering? Ja, eigenlijk wel. Zijn er nog verder aspiraties om bijvoorbeeld op tv te komen met de show? Zou dat leuk zijn? Nou ja, tuurlijk. Dat is voor elke tv-kok. Ik ben nou sinds kort dan tv-kok, zullen we het noemen. Of YouTube-kok in ieder geval. Ja, tuurlijk. Dat zeg je nooit af natuurlijk. Er zijn zoveel kookshows in allerlei geuren, kleuren en maten. Wat zou jullie dan onderscheiden daarin? Ik denk dat lossen vooral. Het draait bij ons niet per se om de recepten. Het draait meer om de gezelligheid bij het koken. Ik wens jullie heel veel succes met het vervolg. Ja, dankjewel. Hopelijk komen we nog veel lekkers van jullie tegen. Ja,
Dat denk ik wel. Lekker zal het sowieso zijn. Smakelijk. Ja, smakelijk. De 7-jarige Leroy uit Vlissingen kan al een week niet naar school, omdat 4 medewerkers op zijn school besmet zijn met het coronavirus. Hij zit op Auris de Kring in Goes, een school voor speciaal onderwijs. De ouders van Leroy zijn bang dat hun zoon een leerachterstand oploopt. Mijn zoon is geboren met een afwijkende gehoor aan de rechterkant. Hij hoort wel, alleen de hoge tonen vallen een beetje weg. En ook door het slecht zien, want hij draagt natuurlijk best wel een sterke bril, is hij daar terechtgekomen. Dus hij is daar terechtgekomen omdat hij een beetje achterliep in het leren en het zien en het ontwikkelen van baby tot peuter. Voordat hij naar die school ging hadden wij inderdaad flink wat moeite om hem te begrijpen en andersom ook. Goede begeleiding is dus extra belangrijk voor Leroy, maar dat kunnen zijn ouders hem niet geven, omdat zijn moeder ook een winkel moet runnen. Soms heb ik land, ik kan niet met hem. Soms wil hij buiten spelen, want hij denkt dat hij vakantie heeft. Ik kan neem hem niet van 9 tot 2 uur. Wat doen ze op school? Leren. Dus ja, het is lastig. Ja, je weet wat je moet doen hier? Je moet tellen, schat. En dan moet je die cijfers zetten. Kijk, we hebben natuurlijk in maart ook al een lockdown gehad. Die is behoorlijk achtergelopen qua leerstof. En we vallen nu weer in hetzelfde bootje. En gaat hij wel open na de herfstvakantie? Daar zet ik wel mijn vragen bij. Beide ouders snappen de beslissing van de school, maar de manier waarop Lokkeveer op de hoogte werd gebracht van de sluiting kwam behoorlijk onverwachts. We hebben een schoolapp van ouders. Daar werd op een gegeven moment een bericht uitgestuurd waarin stond dat de school per direct dichtging. Dus daarom kwam de klap eigenlijk iets harder aan. Want niemand heeft ook gezegd van stel je voor als we op die manier doorgaan en de meesters blijven ziek, dan gaan we dicht. Nee, het was gewoon rigoureus. We sluiten de deur in, klaar. Dus hij kwam op een gegeven moment thuis en daar zat de envelop in zijn rugzak om het huiswerk te gaan doen. Dus het was gewoon, denk ik, ook waarschijnlijk voor hun heel erg rigoureus om alles te sluiten, maar voor ons ook. Voor de 7-jarige Leroy was het ook even wennen. Nou, wel fijn op de winkel, maar op school kan ik best wel rekenen. De verwachting is dat de school op maandag 26 oktober na de herfstvakantie weer open gaat. De dag was vrij bewolkt, een beetje nevelig, maar het was vooral koud met 11 tot 13 graden en een noordoostenwind. Morgen verandert er weinig. Van een zonnetje is amper sprake en lokaal zou een buitje kunnen vallen. Temperatuur opnieuw rond die 12 graden. Zometeen een nieuwe aflevering van Zeeuwse Dokters. Met vandaag een psycholoog die een groep kinderen met een ontwikkelingsachterstand observeert. Ga je nog zoeken? Jij bent nog aan het zoeken naar de mooie grasjes, hè? Ja. Nog een mooie. Ja, dat zijn de juiste, hè? Ja. Dat is nu en aansluitend het uitgebreide weerbericht van Jules en daarna trots op Zeeland. Morgen om 5 uur weer het laatste nieuws in een nieuwe Zeeland Nu. Fijne avond.